We zijn hier in Huygens Museum Hofwijk, de beroemde buitenplaats van Constantijn en Christiaan Huygens in Voorburg. Op dit moment tonen we op Hofwijk een prachtige kerstboomversiering tentoonstelling. We laten hier oude kerstboomversieringen zien van 1880 tot 1975. Dat zijn hele bijzondere en oude en antieke objecten. Wat we doen hier op Hofwijk is dat we op een hele bijzondere manier de kerstboomversiering tonen. Wat we gedaan hebben is dat we gedichten van Constantijn Huygens genomen hebben. Daar hebben we kleine dichtregels uitgezocht en die hebben we gecombineerd met de kerstboomversieringen. Dus hier zie je bijvoorbeeld een aantal dichtregels die gaan over het grote web is af. Dat zijn ook de beginregels van het gedicht Hofwijk dat Huygens heeft geschreven over zijn buitenplaats zelf. En daar hebben we dan ook een prachtig spinnetje bij gelegd bijvoorbeeld. Nou, Huygens was ook een muzikus en vandaar dat we hier ook kerstboomversieringen tonen in de vorm van muziekinstrumenten. En zo hebben alle kerstboomversieringen die hier liggen, hebben iets met Huygens of met Hofwijk te maken. Suzanne Witte is de verzamelaarster en zij is toevallig ook vrijwilligster hier op Hofwijk. Wat kun je vertellen over de stukken die hier in deze vitrine liggen? De stukken die hier tentoon zijn gesteld komen uit verschillende landen en uit verschillende periodes. De verschillende periodes hebben we dus door elkaar gebruikt, omdat we dus echt voor de motieven hebben gekozen. Zo zijn bijvoorbeeld de ballen die daar liggen iets donkerder van kleur. Dat zijn nog, die zijn van binnen nog verspiegeld met lood. En de andere met zilvernitraat. Dus we hebben ook andere materialen. Zoals daar dat voorwerp daar is van tin. En hier wat karton. En dat tin, dat lijkt heel oud. Klopt dat? Is ook heel oud. Het leuke gedichtje van Huygens aan de sneeuw hebben we gekozen voor sneeuwpoppen. En er liggen dus ook wat kerstboomlampjes dus bij. Oké. Okay. En de bal daarnaast, die ziet er vrij nieuw uit, maar die is wel 70 jaar oud. Het bijzondere daaraan is dat ze glazen ophangoogjes hebben. Voor die constructie heeft de glasblazer in 1943 zelfs een octrooi aangevraagd. Dus dat is heel bijzonder. Dat is heel bijzonder. Dus ook de vorm van ophanging, dat zegt eigenlijk ook iets over de oorsprong van de... De dopjes die geven vaak indicatie waar ze vandaan zijn en ook soms de periode. Maar aangezien dopjes zo makkelijk afvallen, worden ze ook wel eens door mensen verwisseld. Okay. Wat heel vervelend is, is dat de oude kerstboomversiering nu weer wordt nagemaakt, zelfs met roestige dopjes. Het is niet alleen van jou deze verzameling? Nee, zeker niet. Want er zitten hele mooie stukken bij, zeker uit de collectie van Barry Goldenbelt. Hij woont alleen niet in deze regio, maar in Zutphen. En ja, dus kan hij iets minder hier zijn. Ja. Want het aardige is, we tonen niet alleen de kerstboomversiering, maar er zijn ook allerlei andere activiteiten hier. Familierondleiding, we hebben een aantal wijnproeverijen achter de rug. En daarnaast doen we ook op tweede kerstdag, hè, op kaarsjesavond. Zijn we ook open? Ja, en kaarsjesavond zijn we ook geopend. En tweede kerstdag is altijd heel erg gezellig hier. Hier kun je goed zien dat we het gedicht van Huygens of een aantal gedichten van Huygens als uitgangspunt hebben genomen. Ja, we hebben hier wat tafelstempel genomen. Hier begint de spreeuw te gapen. Hier is het kwakkeltje aan het slaan. Hier is de nachtegaal aan het neuren. Hier is de distelvink in zwang. Hier de tortelduif aan het treuren. Hier de lijster aan den zang. We hebben van de zomer wat foto's gemaakt van bijvoorbeeld de perenbloesem. En dan dus de vormen van peren. Alle vormen die hierin voorkomen, die zijn ook in de tuin aanwezig. Bijvoorbeeld hier ook de walnoten. We hebben veel walnotenbomen in de tuin. De appels in onze mooie boomgaard. En de peren. En ook pruimen. En we hadden ook wat orangerieplanten. Citroen en sinaasappel. En zelfs onze vijgenboom. Die komt in beeld. We staan hier op de zolder van Christiaan Huygens. Dit was de plek waar hij woonde en vooral werkte. Hier schreef hij bijvoorbeeld zijn belangrijke boek Cosmo Theoris. En dat gaat over de ontdekkingen van het heelal. En wat we gedaan hebben is hier ook op deze zolder een aantal kerstboomversieringen terugbrengen. En daar zie je ook een beetje de trends in de kerstboomversiering terug.
De jaren 60 was natuurlijk de tijd van de maanlanding. En nou, mensen waren heel erg daarmee bezig. En dan zie je dus inderdaad ook een Sputnik en een astronautje zie je terug in de kerstboomversiering. En daar hangt er inderdaad ook nog één. Ja, ja, ja. Dus dat proberen we dan hier ook te laten zien. En hier onderaan zie je een aantal prachtige, unieke, heel oude exemplaren volgens mij. Toverlantaarn plaatjes. Nou, de toverlantaarn is natuurlijk een van de uitvindingen en ontdekkingen van Christiaan Huygens zelf. Omdat Christiaan Huygens ook de uitvinder is van het slingeruurwerk, hebben we ook gekozen met onze kerstboomversiering om wat klokjes op te hangen. Ook klokjes uit verschillende materialen, daar nog van karton en ook daar onderaan nog met kraalversiering. En dat komt uit Tsjechië. Dat wordt nog steeds gemaakt, maar dit is al een oudere versie. Constantijn Huygens onthaalde ook zijn gasten het liefst op producten uit zijn eigen tuin, maar ook vis uit zijn eigen vijver. In zijn gedicht Hofwijk schreef hij bijvoorbeeld ook van ongeroofde winst, van ongekochte vissen. Vandaar dat we ook hebben gekozen kerstversiering te nemen in de vorm van vissen. Het zijn vissen ook uit verschillende periodes, waaronder ook twee met een glazen oogje van de fabriek A.J. Koopman.